Lieve mensen, het is tijd voor een van onze vaste onderdelen in het programma. And dear people, we are going to something that we do every year. We are going to celebrate the breeder of the year. Ga even kijken of de mensen die daarmee zo laat betrokken worden al paraat zijn. Dames en heren, de uitreiking van de titel Fokker van het jaar. Dit jaar een verdrietige keerzijde. And the celebration of the breeder of the year is a little bit sad. Friese paardenfokker uit Canada. De stalnaam All-Star Frisians. Because the title is going to the deceased Bert Brunia. He's a Frisian breeder from Canada with the stable name All-Star Frisians. Is fantastisch nieuws. Bert died at the age of 76. His wife Hannah let us know that this is a crown on the work of her husband, and beautiful news. And here today are his family, his brother and sister, who live in the Netherlands. They are here to receive the prize. We're going to watch a video. Prachtige beelden daar vanuit Canada. Dus 18-jarige emigreerde Bert die toen al Harke heette. Naar het westen van Canada werd een succesvol zakman. De fokker van Friese paarden was een And we are looking at beautiful images from Canada. When he was 18 years old, Bert named Huite and moved to the west of Canada and became a very successful businessman. And his big passion was breeding with the Frisian horse. About 23 years ago, he imported 5 mares and he started his breeding program. Breeding 108 foals, 5 crown mares, 6 star stallions and 16 star mares. He was exceptionally successful with a crown mare, a preferent prestation mare and 3 AAA predicates. Especially the preferent prestation mare Boukje uit het Westen made a big mark in his breeding program. So it's very, very sad that Bert is not here to receive this honorship. With a lot of respect, we are giving the honor to his family for what he has meant for the Frisian horse in Canada. Voorzitter, dames en heren. Fijn dat ze zijn. Zus van Bert, Jitske Brunia, broer Jacques Brunia. Zijn beste paardenvriend, Ramon Kortste. His sister Jitske Brunia and brother Sjauke Brunia are here today to receive the honor. Bloemen worden uitgereikt. Ik wil graag zus van Bert, Jitske, heel even. And Bert's sister Jiske wants to say a word to us. Bloemen
prachtig bord. Weg. Dit is echt naar jou. Dat wij hier staan als broer en zus is heel bijzonder. And Jitske is telling us that it's Voor ons. Zijn succes met de Friese paard. very special to be here in honor of her brother. Dat liep van dit jaar. Maar helaas mag je dit niet meer meemaken. Zoals gezegd is hij afgelopen december overleden. And it's very sad that Bert cannot be here because he deceased this December. Ook weer aan wij namens de familie Raymond But we want voor zijn enorme en jarenlange talking throughout the family. Het is voor ons Say thank you for everyone. namens Bert en zijn familie deze prijs in It's a very big honor to receive this award 25. in honor of Bert. Dames en heren. ik denk dat- Beautiful words from Jitske, and we are asking you all to stand up Van het jaar. to honor Breeder of the Year, Bert Brunia. Ovaties. Let's give him a standing ovation. Prachtig beeld, dan midden in de piste. Kijk dat ze waren, heel kort staan. Jitske Bunia en Sjouke Bunia. Very happy Hier op to rechts, honor the Breeder of the Year, Bert Brunia, together with his family here. Van het jaar, Bert Bunia. Dank u wel. Ja, dan gaan ze dan weer verwachten, dames en heren. Nou, door beoordelen van de oude hengsten. Emotionele momenten voor Billy Bunia. Mooie woorden van onze voorzitter, Tom Bartol. Wacht. Nogmaals, dank aan Jitske, Sjouke en Raymond. And again, a thank you to the family of Bert Brunia.